Arjan Biesheuvel is de naam. We zijn nu in Sloderp bij Biesheuvel Knoflook. Mijn opa is hier in de Wieringermeerpolder begonnen als pionier zijn in 38. 70 heeft mijn vader het overgenomen. Eind 80 jaren ben ik van school hier op de boerderij komen werken. En toen zei mijn vader, probeer een eigen teelt. Dat is de knoflook geworden. En op dit moment doen we eigenlijk alleen nog maar knoflook. We telen verse knoflook in de buurt van Twisk. Ongeveer 38 hectare, waarvan ongeveer 300 ton product. In de teelt van de knoflook proberen we zo min mogelijk bestrijdingsmiddelen te gebruiken. Bijvoorbeeld door schoffelen, door het gebruik van een rijenspuit. Dus de resten van de bestrijdingsmiddelen komen ook niet op het product. Dus de consument zal er ook niet in aanraking mee komen. En van deze bollen, die pureren we ook voor de knoflookpuree. Die ze gebruiken in de keuken van het Westfries gasthuis. We hebben de Clover Cap, dat is voor de teelt. Een deel van de restproducten gaan naar de biovergister hier in West-Friesland. We proberen de knoflook op een eerlijke, duurzame manier te telen. En dat we goed voor het milieu bezig zijn. En dat we een gezonde en leefbare planeet achterlaten voor onze kinderen.